op het Unicumplein, bij de hele grote vlecht in Geriet. Ja, nee, hartstikke mooi. Ja, nee, dat gaat me gauw doorsteken. Goed aan. Dat is de politie. Ga je de politie bellen, mevrouw Adrie? Ja, een superpolitie. We hebben een superpolitie in Geriet. Politie? Oh, hoe ziet die eruit? Hoe ziet die eruit? Politiekleer. Oh, politiekleer. Oh, dat is jouw maat. Misschien op een motor, dan wel in een auto, dus dan krijg je een We moeten dit wel even oplossen, hè? Sinterklaas Oscar wij geen feest hier. Nee. Nou ja, dan weer op de politie wacht. Zit er geen ondertussen Sinterklaas al in een handje aan. Dit is wel wat. Ik zal even naar die winkel mee staan. Wat zit er over hier? Ik vind het wel heel eng dat hier dat zij een boeg om erin gaan. Wanneer is er dat stil bij jou? Hoe nou? En bij jou dan van? En achter een squash. Nee. Een squash hier? Oh, dat is daarom de zwarte handen. Mooi. Oeh, dat is net. En bij jou dan?